Oké, ik heb echt een shitdag. Straks ben ik helemaal dun en zo en dan herkennen mensen mij niet meer. Ik voorzie dat dit een hele zware week gaat worden. Hallo lieve mensen, leuk dat je weer kijkt. Deze week ga ik mijn leven laten leiden door een weight loss app, een dieet app. En deze app gaat mij precies laten weten wat ik moet eten en wanneer en hoeveel en wat ik moet sporten om gewicht te verliezen. En dan denk je misschien, is daar nou ook alweer een app voor? Ja, want ik denk dat mensen het over het algemeen gewoon heel prettig vinden om precies te horen wat ze moeten doen om af te vallen zonder zelf al te veel na te hoeven denken. Daarom wordt er natuurlijk ook zoveel over geschreven in de media. 2 minuten googelen en ik vind echt zoveel shit artikelen op het internet. Artikelen met gouden magische tips om in 1 klap af te vallen. Ik ben geen expert, maar tequila drinken om af te vallen. Dus calorieën innemen middels drank en daardoor minder trek hebben in eten en zo dus af te vallen. Nee, klinkt gezond. Of bepaalde lunches die je zouden helpen met afvallen. Ik weet niet hoor, maar als je de rest van de dag gewoon alsnog te veel en slecht eet, dan val je toch niet af? Hoe werkt dat dan? Ik word hier een beetje moedeloos van. Ik heb het idee dat heel veel artikelen het grotere plaatje missen. Wil je afvallen, dan draait het om het veranderen van je lifestyle. Dus hoe je eet en wat je doet en hoe je leeft over een langere periode. Ik kan hier echt nog uren over doorgaan en dat is niet de bedoeling, want dan ga ik mezelf opvreten en dat staat niet in mijn voedingsplan. Hehe. Ik ga de app in ieder geval proberen. Ik ben benieuwd. Ik kon dus gewoon nergens in de stad een meetlint vinden. Dus ik heb maar een veter gekocht en daar met pen aangegeven wat mijn omvang is. Zodat ik dat na een week weer kan meten en misschien verschil merk. Korte uitleg van de app. Je moet dus allerlei gegevens over jezelf invullen. Zoals je huidige vetpercentage, je doelen en hoe snel je deze wilt bereiken. Daar komt vervolgens een voedingsplan en een sportschema uit. De recepten kun je kiezen op bijvoorbeeld weinig ingrediënten of makkelijk te maken. Best chill. Punt is wel dat je voor deze app moet betalen. Oké, ik ga dus boodschappen doen nu. En ik moet wel echt punten geven aan de app voor hoe ze dat hebben bedacht. Want je kan dus aanklikken voor hoeveel dagen je boodschappen wil doen. En dan krijg je dus een boodschappenlijst met wat je precies moet halen. En dat kun je allemaal afvinken en zo. Nou, ik heb boodschappen gedaan en dat kan ik niet laten zien, want dat heb ik allemaal opgeruimd heel snel als ik ben. Op zich geen gekke boodschappen, heel veel gewoon fruit en groenten en de rest van de dingen heb je eigenlijk al wel soort van standaard in huis. Dus het viel me echt alles mee. Ik was ook niet zoveel geld kwijt. Good job! Oké, vandaag moet ik een workout doen die in de app staat en die duurt wel geteld 9 hele minuten. Pittig, pittig. En het bestaat uit 5 oefeningen die ik 9 minuten lang moet herhalen. Onder het mom van makkelijker kunnen we niet maken, leuker ook niet. Ik heb mijn Sporty Spice outfit aan, let's go! Oké, ik ga mijn eerste recept maken van dit workout meal plan. Een pasta met een avocado saus iets. Hoogstwaarschijnlijk hierna een shot van Max die aan het klagen is dat hij altijd het slachtoffer wordt van mijn experimenten. 1, 3 en 2, 1. Tadaan! Dit lijkt nu wat door de broccoli, maar als je goed kijkt zijn het echt 3 stukjes pasta, een mini kwakje avocado en dan wat broccoli. Oké, dit is dus het moment waarop jij je vergrootglas moet pakken of moet inzoomen ofzo. Want ik ga je mijn lunch laten zien. Dit is het. Dit zielige mini broodje is mijn lunch.
Ik mocht wel geteld 1. Ja, je hoort het goed. 1 boterham met kaas en appel. En ik heb dus 2 kleine broodjes genomen omdat ik er een tosti van moest maken. Ja, don't get me started over de combinatie van appel en kaas. En zo weinig, daar kan ik toch niet op leven. Ik voorzie dat dit een hele zware week gaat worden. Oké, jongens, ik sta hier voor een snackbar en ik ga ook naar binnen. Maar voordat je nu van je computer opspringt of achter je telefoon vandaan en roept: nee, Marije, niet doen, sterk blijven, hou vol, doe het voor het vaderland. Ik kan er niks aan doen, want ik ben gevraagd voor een video interview dat heet Een patatje met. En daarin ga ik dus een patatje eten. Dat treft, want ik heb natuurlijk amper wat gegeten vandaag. Niet helemaal hoe het hoort, maar hey, ik kan hier niks aan doen. Ik kan hier niks aan doen. Nou, dat wilde ik even delen eigenlijk. Doei. Ja, ik mag eigenlijk helemaal geen patat eten nu. Ik zit natuurlijk weer in een experiment. Welke? Dat ik een week lang mijn leven laat leiden door een weight loss app. Dus een app om gewicht te verliezen. Dan is dit niet wat je wil. Nou, wel wat ik wil, ja. Maar niet wat ik mag van de app. Dus. Maar... Je hebt er misschien 10 gehad, denk ik. Ja, daarom. Balans. Mensen, echt. Deze vegan peanut butter shizzle ijs is te gek. Helemaal shit. Heel jammer en raar dat hij niet in mijn weight loss app staat. Maar waarschijnlijk komt dat omdat het een nieuw product is. Heus wel. Anders past het vast wel in mijn dieet, toch? Ik ga eten koken. Oh. Yeah. Ik vind wel dat je rare prutjes moet eten deze dagen. Maar echt, hè? Maar ik heb ook recepten geselecteerd op weinig ingrediënten en makkelijk. Misschien dat dat ermee te maken heeft. Dat er nu helemaal geen groente in dit gerecht zit. Ook geen gegrilde groente? Nee, geen gegrilde groente. Straks ben ik helemaal dun en zo en dan herkennen mensen mij niet meer. Ah. Je hebt het net in de oven gestaan. Ik ben een slimme meisje. Het is een beetje alsof een bijgerecht ineens het diploma voor hoofdgerecht heeft gehaald. Hij moet nu voor de eerste keer zelf rijden. Dat is een beetje echt wel erg. Ik voel de kilo's van me afglijden. Ik zit een beetje zo, want dan pas ik niet op beeld in de kop. Ah, ik vind bijna zielig. Ik mag dus voor lunch nu 1 broodje. Er staan hier lekker 2 op het plaatje. Neukratief. Ik mag 1 broodje met tzatziki. Geniet om. Ik vind mezelf zo zielig nu. Oké, ik heb echt een shitdag. Ik ben alleen maar met eten bezig. Ik kan aan niks anders denken. Ik wil nu nog meer dan anders 15 repen chocola in mijn mond duwen. Het is gewoon helemaal kloten. Dit is waarom diëten niet werken. Ik wil gewoon, al is het groente of zo, kunnen eten. Maar dat staat dan weer niet in je mealplan. Dus met gezond verstand zou je dat wel gewoon kunnen eten. Maar goed, ik probeer natuurlijk nu gewoon de app te volgen. Eten, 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 eten. Enig waar ik aan denk. Oké, het gaat super goed. Ik ben bij de opening van Yerba, een nieuw restaurant. En Lisa is er ook. Hallo. Heb je gemist? En ik heb al champagne in mijn hand gedrukt gekregen. Dus die calorieën moet ik maar van het diner afhalen. En een beetje gokken. Volgens mij mag ik 400 calorieën vanavond. Dat wordt knap. Nou, ik heb dus uiteindelijk maar iets van 2 hapjes gegeten. Dus dat past prima binnen mijn dieet. Ik denk dat ik nu maar heel snel ga tanden poetsen en in bed ga, want anders is dit huis, is de koelkast niet veilig. Doe niks meer in. Ik heb pizza gegeten en chips. Echt? En ik ben bier aan het drinken en ik denk dat ik zo'n hap met de kat neem. Jeetje, lach eens naar de kijkers, Gollum. Jezus. Vandaag ben ik op een event van Holistic en we mogen kennis maken met allemaal mooie, duurzame merken. Heel tof. Er is zoveel waar je geen weet van hebt. Weet, weet. Ik ben er met Anne Merel. Ik wil me net een foto niet maken. Hoi. Maar we worden helemaal verwend met allemaal hapjes en zo. En dat mag ik allemaal niet. Dus jij moet al mijn hapjes opeten, oké? Voordat ik ze in mijn mond stop.
Ja, oké. Okay. Ja. Maar als ik het naar mijn mond breng, moet je het van mijn hand trekken. Goed, dat event was dus heel erg leuk. Maar het is inmiddels 3:15. En ik heb nog niks normaals gegeten volgens mijn dieetplan. Gaat dus helemaal fout. Zo'n drukke dag met allemaal afspraken. Dat is moeilijk om dan je dieet vol te houden. Dat weten we natuurlijk allemaal. En daarom moeten we ook meal preppen. Maar oké. Ik heb er geen tijd voor, want ik ga zo naar een radio interview bij FunX. Die hebben me gevraagd of ik te gast wil zijn in de uitzending. Vet leuk. Dat eigenlijk geen succesverhaal hier. Ik ben bij FunX en ik kom er gewoon achter dat wij elkaar gewoon al kennen. Ja, we wisten niet helemaal waarvan, maar... Even graven. Ja, jij hebt bij SoPR gewerkt. Ja, 100 jaar terug. Ja, en ik heb 100 jaar terug bij Wild FM gewerkt. Ja. En daar kwam jij toen langs. En ik weet dus ook nog dat ik echt mesmerized was altijd door jouw ogen. Nee. Dat hoor je natuurlijk vaker. Nee. Wel. Oh, maar maar vet leuk. Wanneer was dit? Maandag zaten we op kantoor en ik kwam gewoon op jouw kanaal. Ik weet niet meer met wat voor reden. Ja. En ik bleef filmpjes aanklikken omdat ik dacht, wat gebeurt er als oh, ja? Dit doet? Wat gebeurt er als dat? Oh, wat leuk. Maar ik dacht ook de hele tijd, ik ken haar. Maar... Ja. Now we know. Now we know. Nou, je ziet al tijdens de lunch bij jou is je wat opgelegd, namelijk 1 boterhammetje. En dat betekent dat je de rest van de tafel niet mag. En wat gebeurt er? Jij hunkert alleen maar naar die spulletjes die je niet mag. En daarom denk ik ook dat vooral diëten niet werkt. Omdat je dus voedingsmiddelen dan uitsluit en daar ga je alleen maar naar hunkeren. En dat hou je nooit vol. Je eet wat een dieetje zegt. Maar je moet zelf nadenken, want dat hou je hele leven vol. Hallo! Ik heb de afgelopen dagen even wat minder gefilmd, omdat het gewoon allemaal niet zo spannend was. Ik heb gewoon netjes gegeten, maar verder niet zoveel beleefd. Vandaag is het Pasen. Yay! Yay! En dan gaan we nu naar het paasontbijt bij mijn ouders. Ja, dat is natuurlijk normaal gesproken een feest van broodjes en eieren en spijs en dingen en zo. Maar... Dat is geen spijs. Ja, nu wordt het mezelf in toom houden. Koffie. Gezellig en in de auto. Ik zeggen, en deze gezellige meneer naast me entertainen. Jezus. Oké, ik ga je zo nog even vertellen of ik daadwerkelijk centimeters ben kwijtgeraakt. Hier rood. Maar eerst nog even dit. Ik denk dat het belangrijk is om nog even te benadrukken dat het grootste gemis bij zo'n app is dat het je alleen vertelt wat je moet doen en niet waarom je dingen moet doen. Zo'n afslankdieet als dit, dat kan je gewoon niet lang volhouden. Dat geloof ik niet. En zodra je stopt met een schema en je gaat weer normaal eten zoals je altijd al deed, ja... Dan kom je gewoon weer aan. Ga je gewoon weer naar je eigen gewicht. Ik denk dat we gewoon van jongs af aan al veel meer moeten leren over voeding en beweging. En ik hoop dat we steeds beter die onzinberichten van sommige media kunnen herkennen en negeren. Ik ben er heilig van overtuigd dat je je leefstijl moet aanpassen als je blijvend gezond en slank wilt blijven. Tuurlijk kun je het eerste gedeelte onder begeleiding van een diëtist of personal trainer doen. Of allebei het liefst natuurlijk. Maar uiteindelijk moeten zij jou ook de tools en de knowledge geven om ja, verder daarmee te kunnen gaan. Bewuste keuzes maken. Om het verhaal nog even rond te maken. Ja, ik was ongeveer een halve tot hele centimeter kwijt na deze week hongerlijden. Ik heb sowieso niet genoeg groente en fruit gegeten, dus don't try this at home. En volg me op Instagram, want daar ga ik volgende week delen hoe het er met mij bij staat na weer een week gewoon normaal eten. Is het nog steeds eraf? Is het misschien alweer eraan? Laat even een leuke reactie achter. Bedankt voor het kijken en ik zie je volgende week.